Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 25 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Wisselvallig weer met zon, bewolking en kans op buien. Voor vandaag wordt een wisselvallig weerbeeld verwacht. Perioden met zon worden afgewisseld door bewolking en verspreid over de dag kunnen er enkele buien vallen. De ochtend begint overwegend rustig met een afwisseling van zon en lichte bewolking. In de rustgebieden kan plaatselijk een korte bui voorkomen. In de middag neemt de kans op regen toe. Vooral in het binnenland en in de oostelijke en zuidelijke delen van het land. In deze gebieden kunnen zich stevige regen- en onweersbuien ontwikkelen. Ook in de kustvlakte, waaronder Paramaribo en omgeving, blijft de kans op een bui aanwezig. De temperatuur loopt tot ongeveer 30 graden Celsius. In de avond en nacht blijft het gedeeltelijk bewolkt en is er nog steeds kans op enkele lichte buien. Welzijn gehoord door kantonrechter in zaak rond pensioenfonds Alcoa. De voormalige minister Ferdinand Welzijn is dinsdag gehoord door kantonrechter Duncan Nanhu in de fraudezaak rond het Alcoa Minerals Pensioenfonds Suriname. Welzijn was in 2015 voorzitter van het pensioenfonds toen het bestuur besloot 500 percelen te Albina aan te kopen namens het fonds. Ook de toenmalige secretaris MT en penningmeester RB werden door de rechter gehoord. Volgens de drie verdachten had het dagelijks bestuur toestemming van het hoofdbestuur om de aankopen te doen. Zij stelden dat er destijds sprake was van een compliance kwestie waarbij de Centrale Bank van Suriname het fonds er meerdere keren op had gewezen dat een groot deel van de liquide middelen op buitenlandse banken stond en dat deze middelen gebruikt konden worden voor investeringen, onder andere in vastgoed. Tijdens de zitting werden ook 3 getuigen gehoord, waaronder 2 leden van het hoofdbestuur en de eigenaar van het Altona-project. Crisishulplijn 114 opnieuw gelanceerd voor maatschappelijke noodsituaties. De telefonische crisishulplijn 114 wordt opnieuw gelanceerd om beter in te spelen op acute maatschappelijke problemen. Dat heeft onderminister Raj Jitendra Singh belast met het directoraat Welzijn en Arbeid gezegd in gesprek met de communicatiedienst Suriname. De hulplijn bestond eerder al, maar werd door technische omstandigheden stopgezet. Volgens de onderminister moet de hulplijn opnieuw een belangrijke rol gaan spelen in het ondersteunen van mensen in nood. De crisishulplijn zal anonieme ondersteuning bieden en is bedoeld voor het deescaleren van crisissituatie en het doorverwijzen naar de juiste hulpinstanties. Man in verzekering gesteld na verdenking verduistering familiegeld. De politie van het bureau Livorno heeft dinsdag 24 maart 2026 een 23-jarige man JR aangehouden op verdenking van verduistering. De verdachte meldde zich op het politiebureau nadat hij daartoe was opgeroepen. De zaak kwam aan het licht nadat zijn 52-jarige vader JS in februari aangifte had gedaan bij hetzelfde politiebureau. Uit voorlopig politieonderzoek bleek dat de vader een geldbedrag had ontvangen van zijn voormalige werkgever als pensioenuitkering, na 10 jaar in dienst te zijn geweest. Volgens de verklaring gaf de man het geld aanvankelijk in bewaring bij zijn zus, waarna hij op vakantie naar het buitenland vertrok. Na terugkomst haalde hij het geld weer op en gebruikte een deel voor de aanschaf van huishoudelijke apparatuur. Het resterende bedrag gaf hij vervolgens in goed vertrouwen aan zijn zoon om te bewaren. Toen de vader vorig jaar om het geld vroeg, gaf de zoon aan dat hij het bedrag zou terugbrengen. Daarna was hij echter niet meer bereikbaar. De vader zag zich daarop genoodzaakt aangifte te doen. Beveiligingssector in Suriname wil nauwere afstemming met politie. Het bestuur van de Vereniging van Particuliere Beveiligingsbedrijven in Suriname heeft dinsdag 24 maart 2026 een kennismakingsbezoek gebracht aan waarnemend korpschef Melvin Pinas van het KPS. De FPBS behartigt de belangen van particuliere beveiligingsorganisaties en
zich in voor een professionele en goed gereguleerde sector. Tijdens de ontmoeting werd gesproken over de rol en positionering van particuliere beveiligingsbedrijven binnen het bredere veiligheidskader. Ook kwamen de samenwerking en afstemming tussen het KPS en de particuliere beveiligingssector aan bod. Daarbij is gekeken naar mogelijke voor verdere professionalisering en kwaliteitsverbetering binnen de sector. Onzekerheid over uitbetaling overbruggingstoelage RGD. Het personeel van de RGD wacht nog op de uitbetaling van de overbruggingstoelage over januari en februari. Ook het bonusbedrag van SRD 1000 over december is nog niet uitbetaald. Dat zegt bondsvoorzitter Rinaldo Hercule, die aangeeft dat er inmiddels gesprekken gaande zijn met het ministerie. We zijn op speaking terms met het ministerie, aldus Hercule. De vakbondsleider sprak onlangs met 2 vertegenwoordigers van de minister over de kwestie. Hij verwachtte dinsdag een formele brief van het ministerie te ontvangen over de uitbetaling van de toelagen, maar die bleef uit. Hercule hoopt dat deze week alsnog duidelijkheid volgt, zodat hij zijn achterban kan informeren. Ik wil deze week het gesprek voeren met de leden, want volgende week is het stille week en ik wil geen bondzaken doen, zegt hij. Duurzame projecten in districten centraal bij overleg ministerie RO. De minister van RO, Michaela Huur, heeft op 23 maart het team van de Suriname Environmental and Mining Foundation ontvangen voor een presentatie op het ministerie. Tijdens de bijeenkomst gaf Vishal Premchand een overzicht van de doelstellingen, strategieën en lopende projecten van de organisatie. SAMIF ondersteunt organisaties en individuen die met hun initiatieven willen bijdragen aan de ontwikkeling van natuurlijke hulpbronnen in Suriname. De organisatie richt zich op het duurzame benutten van deze hulpbronnen, met aandacht voor onder meer lokale ontwikkeling, kennisopbouw en ondernemerschap. De projecten concentreren zich vooral in het districten Brokopondo, Marowijne en Sipaliwini. Op basis van de strategische doelen voor de periode 2024 tot en met 2027 worden projecten geselecteerd en goedgekeurd. Transvaal jaagt op cruciale zege tegen Robin Hood. Het is weer tijd voor de clash van het Surinaamse voetbal. Woensdagavond staat in het André Kamperveen Stadion de beladen klassieker tussen SV Robin Hood en de SV Transvaal op het programma. De aftrap is om 8 uur 's avonds. Robin Hood verkeert in bloedvorm. De ploeg van trainer Roberto Goureken dondert door de competitie met 6 opeenvolgende overwinningen en is als enige team nog ongeslagen. Met 48 punten uit 18 wedstrijden voert Robin Hood overtuigend de ranglijst aan en heeft het zich al verzekerd van een plek in de play-offs. De koploper ruikt zichzelf meer rechtstreekse plaatsing voor de halve finale longt. Nacho scherp en vastberaden na training in Mexico. De Surinaamse nationale selectie heeft in Mexico de eerste serieuze stap gezet richting de cruciale intercontinentale play-offs. In aanloop naar het doel van donderdag tegen Bolivia werkte Nacho zijn eerste training af, met de focus volledig gericht op een historisch resultaat. De wedstrijd wordt gespeeld in het Estadio BBVA en begint om 7 uur 's avonds. Onder leiding van bondscoach Henk ten Kate en zijn technische staf bestaande uit Winston Bogarde, Jimmy Floyd Hasselbank en Ryan Koolwijk werd er met intensiteit en discipline getraind. Een dag eerder had de selectie al een veldinspectie uitgevoerd, waarbij spelers en staf een eerste gevoel kregen bij de omstandigheden in Mexico. De voorbereiding verloopt volgens ten Kate naar wens. De ervaren overmeester heeft vanaf het begin ingezet op duidelijkheid, structuur en vooral geloof in eigen kunnen. Dat fundament werd gelegd met gerichte gesprekken, zowel in groepsverband als individueel.